Jonathan Hendricks, félicitations. C'est le premier point sous l'ère Peter Maas. Il fait plaisir. Il est célébré quasiment comme une victoire pour Lommel. Surtout quand on voit la physionomie du match. On a eu la chance de rentrer à la mi-temps avec 0-0 parce que le Westerlo s'est créé beaucoup d'occasions. Et puis on est mené 1-0, on se dit aïe, aïe, il reste 15 minutes à jouer. On donne tout, on arrive à marquer un but et c'est vrai que c'est un sentiment de satisfaction. On attendait notre premier point sous l'ère Maas parce que je pense qu'on peut voir qu'il y a un net mieux dans la façon dont on joue. On essaie de jouer au foot. On a eu un peu de mal en première mi-temps parce que Westerlo nous a mis la pression très très haut. Mais je pense qu'en deuxième mi-temps, on a montré aussi qu'on voulait jouer au football. On a essayé d'imposer notre jeu et c'est vrai que le premier point fait du bien ici. Qu'est-ce qui a changé depuis l'arrivée de Peter Maas? C'est vrai qu'on a vu une équipe de Lommel bien organisée mais qui peine un petit peu à se créer des occasions. Oui, je pense que déjà, si vous voyez au bord du terrain, on a quelqu'un qui nous pousse dans nos retranchements tout le temps. C'est pas toujours agréable, mais on en avait besoin. Donc également l'entraînement, on s'entraîne plus longtemps, à plus haute intensité. Donc il vient avec un système de jeu, une physionomie. Il essaie de l'imposer. Ça prend un petit peu de temps, mais je vois un ennemi, même rien que dans l'état d'esprit. On continue à se battre jusqu'au bout. Et à un moment donné, c'est vrai qu'il y a quelques semaines, on jouait bien, mais on n'arrivait pas à se créer une seule occasion. Aujourd'hui, on se crée 3-4 occasions franches, donc il y a déjà quelque chose de mieux. Est-ce qu'on doit encore attendre cette saison du côté de Lommel? Nous, on va jouer pleinement nos chances. Voilà, c'est vrai qu'on sait qu'on a fait un premier tour qui n'est pas bon au niveau des points. Ici, on a 8 points après 13 journées, c'est vraiment pas assez. Donc nous, on va aller pleinement pour le deuxième tour. On va jouer nos chances parce que je pense qu'on a montré contre toutes les équipes, à part un match à la maison contre Virton, mais pour le reste, on a toujours été dans le match. On aurait pu obtenir beaucoup plus de points. Donc nous, on va jouer pleinement nos chances et on espère faire beaucoup mieux au deuxième tour. Vous avez un favori pour cette première période parce que ça va se jouer le week-end prochain? Je pense que si Louvain avait gagné hier, ils étaient sûrs de l'avoir. Maintenant, je ne sais pas ce qui va se passer entre les deux. Je crois que si l'Union reçoit le forfait, l'Union sera favori pour moi. Maintenant, voilà, ça va jouer jusqu'au bout. Je trouve que Virton est très costaud. Donc voilà, je dirais l'Union s'ils reçoivent les 3 points d'hier. Sinon, Virton peut avoir ses chances également. Sebastian Brebels, eindelijk nog eens een puntje. Al hebben jullie er wel hard voor moeten knokken, hè? Ja, dat klopt. Ik denk dat we daar heel hard voor hebben moeten vechten. De eerste helft was niet super. Westerlo was beter, meer kansen gecreëerd. En de tweede helft hebben we toch kunnen herstellen. En nog een doelpuntje kunnen meepikken. Dus uiteindelijk een goed punt. Peter Maas die gaf voor de wedstrijd aan van ja, jullie moeten wat meer overtuigd zijn, wat meer creëren. Maar ja, dat kwam er toch maar van toen jullie alweer op achterstand stonden. Ja, dat is zo. Dat is iets waar de coach heel hard op hamert nu sinds hij bij ons is gekomen. Dat is dat we niet enkel moeten spelen om een resultaat te verdedigen, om een 0-0 te verdedigen, maar echt moeten duwen en spelen om kansen te creëren en af te dwingen en daaruit golen te maken. Dat is iets waar hij op hamert en waar dat we proberen aan te werken. Ik denk dat we dat tweede helft veel beter hebben opgepikt. Dat we dat echt wel proberen te doen hebben en dat resulteert dan ook in een goal, dus dat is goed. Want doelpunten maken is wel een probleem een beetje. Hè? Jij was er ook heel dichtbij nog voor de gelijkmaker. Ja, dat klopt. Ja. Momenteel ik denk dat we de minste doelpunten van de reeks hebben gemaakt, als ik me niet vergis. Ik zal het moeten nakijken, maar we hebben er nog niet veel gemaakt. Ja, dat is misschien ook een beetje in de situatie dat je zit dat dat dan net niet is. Mijn schot ook net niet goed getrapt. De keeper pakt heel goed, denk ik. Ja, dat is jammer, maar we moeten daaruit. We moeten werken, we moeten daaruit en hopelijk komt dat wel goed. Nu nog eens een overwinning. Het zou heel veel deugd doen, ja. Beerschot is de volgende match thuis. Ja, de laatste wedstrijd van de heenronde, als ik me niet vergis. Proberen winnend af te sluiten. Heel belangrijk en dat zou ons heel veel deugd doen. Ook om thuis nog eens 3 punten te pakken en toch die aansluiting niet te verliezen met Roeselare en Lokeren misschien ook nog wat kijken. Dus we zullen zien. Peter Maas, het eerste puntje als coach van Lommel is binnen. Ze hebben er wel serieus moeten verknokken. Ja, dat zal elke week zo moeten. Hè. Dus ik denk die reeks is heel hard knokken en blijven geloven. En zoals vandaag, na een heel moeilijke start, een paar individuele fouten, waardoor we eigenlijk onzeker werden, hebben we toch wel ons plan dat we vooropgesteld hadden, doordat zij toch wel wat ruimte weggeven bij de backs, dat we daar goed in gelopen hebben. In de eerste helft denk ik nog 2 uitstekende doelkansen gehad waar we uit kunnen scoren. En we scoren dan niet. En dan vind ik dat wij de wedstrijd, de tweede helft, volledig in evenwicht hadden. En daar ben ik vooral content over, dat wij vandaag de tweede helft vooral goed gevoetbald hebben. Dat wij de bal rondkregen en dat we ook nog momenten gecreëerd hebben. En ik denk dat dit voor ons een verdiend punt is.
Maar toch zijn jouw spelers maar voluit voor het doelpunt gegaan nadat ze op achterstand waren gekomen. Het was ook een werkpunt, zei je ook, voor de wedstrijd. Ja, maar dat is zeker een werkpunt. En dan zie je ook dat je een tegenstander kan wegzetten. En dan is het goed dat wij, denk ik, voor de eerste keer dit seizoen na een achterstand in de laatste minuten kunnen tegenscoren. En ik denk dat dat heel goed is voor de moraal van de jongens. En dat het heel goed is voor de volgende wedstrijd. En dat wij vandaag toch wel wat geloof gecreëerd hebben op verplaatsing. En een doelpuntje is een eerste voor de jonge Sanyang. Dat is wel een diamantje, hè? Ja, een hele ruwe. Die wel het verschil kan maken in de zone van de waarheid. Maar op verschillende compartimenten van het veld nog de juiste keuzes moet maken. Maar goed, Rome is niet in één zondag gemaakt. Hè. Dus dat is voor velen hier. Maar ik heb vandaag een weerbaar elftal gezien. En een elftal gezien die na een achterstand heeft willen terugknokken. En dat is hetgeen wat ik wil zien. Bemoedigend, maar nu nog eens een overwinning. Kan dat al volgende week tegen Beerschot? Ja, waarom niet? Vandaag heeft er die overwinning ook in gezeten. Ze hebben ook kansen gehad, maar die overwinning heeft er vandaag ook in gezeten. En die komt met heel hard te werken en heel gedisciplineerd voetballen en taken vervullen. En dat is een werkpunt voor ons. En ja, dat is niet van vandaag op morgen, maar we werken er keihard aan. Beerschot thuis, dat is natuurlijk nooit een makkelijke wedstrijd, maar hoe kijkt u daar naartoe? Ja, we gaan Sergio niet moeten missen, denk ik. Die zit in zijn vijfde gele kaart, dus we zullen er wel moeten schuiven. Maar we gaan vol vertrouwen en naar die wedstrijd toe. Ook vandaag en hoop ik dat onze achterban moed put. Dat we thuis wat volk krijgen die achter die jonge gasten gaan staan. En zoals vandaag denk ik in de tweede helft onze supporters ons doorgesleurd hebben. Want ze hebben toch wel heel goed geroepen vandaag. Hoop ik dat dat vrijdag ook zo het geval is.